Een goed ontbijt helpt erbij dat ben geconcentreerd bezig binnen op squallen. En dat bevordert natuurlijk de squallenprestaties. En om ervoor te zorgen dat er goed maanzitten wordt, organiseren de Albert Heijn in Dokkum, together met de voedselbanken Dokkum en Kolm, de landelijke actie Op een lege maag kun je niet leren. Uit de statistiek is bleken dat iemand op het CNBN toch wel in armoede gebracht wordt. De binplakken waar dat een ontbijt verzorgen wordt, maar dat is in onze omgeving niet. Dus wij vinden het heel erg belangrijk dat juist de ontbijtproducten in de pakketten komen die we uitdelen aan de huishoudens. De meesten komen naar de winkel, zorgen in de winkel welke producten de voedselbank verlet van heeft. Ze kunnen de producten zelf aanrekenen bij de kassa. En na de kassa kunnen ze dat inleveren bij de container hier achter de kassa, zodat we zo volle mogelijk kratten vol krijgen. Maar waarmee moet die kratten dan vuld worden? Voor de actie is een lijst maken met producten die klanten doneren kennen. We hebben vooral ook zoeken naar producten die je als ontbijtbroeken kennen. Zoals brinta, muesli, crackers, ontbijtkoek. Nou, balen is wat moeilijker, want dat moet al via, en dat moet je versen. Maar het gaat om houdbare producten. Dat is het wichtigste, dat wij ze bij de voedselbank ook een schofje bewaren kennen, zodat ze net verkeerd worden. Doneren voor deze actie kan nog onder mijn 9 februari. Het doel is elke keer om even wat meer kratten te verzamelen dan het eerder voor. En voor hier ben er behoorlijk voor mij wel 30, 40 kratten die kant op gang. En dus we zullen zien of we dit hier weer heen komen.